Under the mountain dark and tall, the king has come unto his hall. His foe is dead, the worm of dread, and ever so his foe shall... 17 november komt eraan, dames en heren, en je weet dat dat betekent... De extended edition van The Hobbit, The Battle of the Five Armies, verschijnt in de winkel. En hiermee wordt de Middle-earth saga van Peter Jackson definitief afgesloten. Hoewel, er is nog een hele reeks aan boeken die verfilmd zouden kunnen worden. En gezien de hoeveelheid remakes, sequels en spin-offs van tegenwoordig, kun je donder op zeggen dat Hollywood deze franchise niet met rust zal laten. Maar het zal in ieder geval nog een poosje duren voordat de rechten van die andere verhalen worden vrijgegeven. Ikzelf ben op het moment een beetje Middle-earth moe. Van mij mag het best 20 jaar duren voor de volgende verfilming. Maar voordat we deze films op een zeiljacht zetten richting de onsterfelijke landen, zullen we ze eerst één voor één beoordelen. Mocht je de films nog niet hebben gezien, wees gewaarschuwd, het bevat spoilers. Vandaag wil ik beginnen bij de geanimeerde tv-musical The Hobbit van Rankin Bass Productions. Het eerste wat je waarschijnlijk zult denken is, wat een verschil met de Peter Jackson films. Het verhaal wordt verteld in slechts 77 minuten, de film zit vol met vrolijke liedjes en het geweld is bijna afwezig. Dat is passend toch? Het is immers een verfilming van een zeer dun kinderboek, geen epos. Toch durf ik niet meteen te zeggen welke versie nou trouwer is aan het bronmateriaal. Terwijl Peter Jackson het verhaal zoveel mogelijk heeft geprobeerd uit te breiden, worden hier juist dingen weggelaten, waardoor het verhaal een beetje mager aanvoelt. De film begint met Bilbo Baggins, een middeljarige hobbit die comfortabel in een klein holletje woont. Zijn wereldje wordt op zijn kop gezet na het ontmoeten van de vriendelijke tovenaar Gandalf. Hey, rustig! Zonder te treuzelen maken kennis met het gezelschap onder leiding van prins Thorin Oakenshield. De 13 dwergen hebben één missie: het terugveroveren van een koninkrijk dat meer dan 1,5 eeuw geleden door de draak Smaug werd aangevallen. Kleine Bilbo mag mee om de rol van inbreker te spelen. In eerste instantie peinst hij er niet over, maar na een paar liedjes is hij overtuigd. Hoewel, de recrutering gaat zo snel dat het bijna lijkt alsof hij ontvoerd wordt. Dus de volgende dag gaat Bilbo met de dwergen op pad. Hij krijgt te maken met de moeilijkste uitdagingen. Gandalf verlaat de groep geregeld, zonder uit te leggen waarom. En de niet al te bekwame dwergen laten dit mannetje al het zware werk doen. Het is een erg simplistische bewerking van het verhaal. De belangrijkste scènes uit het boek zitten erin, maar vele duren enkel een paar minuten. Het zijn nogal gefragmenteerde gebeurtenissen die aan elkaar verbonden worden door liedjes. Natuurlijk, veel van die gedichten zijn uit het boek overgenomen. En een paar daarvan klinken echt geweldig. Zo heb je... En dan is er de hele plakkerige Goblin Town. En wellicht het mooiste liedje, Misty Mountains. Andere liederen klinken tegen een beetje albollig en voegen niet veel toe aan de scènes. Het lijkt alsof ze het verhaal via tekst proberen te vertellen, wat eerder bij een radiospecial zou passen. Het was beter geweest als ze meer tijd hadden besteed om het verhaal visueel te vertellen. Op het eerste gezicht ziet het tekenfilm er erg mooi uit. Ik ben wel fan van die geschilderde achtergronden. Ze lijken veel op illustraties in sommige edities van het boek. De animatie en karakterontwerp komen minder goed uit verf. Ik snap bijvoorbeeld niet waarom ze van Smaug een Oosterse draak hebben gemaakt. Hij ziet eruit als een kat. En dat terwijl hij in sommige illustraties toch meer een reptiel is. Gollum lijkt op een kikker. Voor een misvormde hobbit is hij bovendien veel te groot. En zelfs met die enorme ogen verbaast het me hoe weinig emotie Bilbo toont. Hij heeft echt 1 of 2 gezichtsuitdrukkingen en een paar handbewegingen wanneer hij praat. De stemacteur klinkt ook niet echt geïnteresseerd. Het lijkt net alsof hij zijn dialogen voor het eerst opleest vanuit zijn luie stoel. In other words, extinguish me! Bij de actiescènes zou je bijna denken dat je een gecensureerde versie van een film aan het kijken bent. Grafisch geweld zie je bijna niet. Telkens als iemand door een zwaard getroffen wordt, vult een of andere psychedelische animatie het scherm. Dat maakt het uiteraard kindvriendelijker, maar een van de unieke aspecten van het originele verhaal zijn nou juist de volwassene motieven. Hebzucht, oorlog, moord. Het is een sprookje met een randje.
En vergis je niet, de sterrenscènes zijn nog wel aanwezig. Of our original 13, how many are left? 7. And Thorin? Soon there will be only 6. Je gaat ons serieus niet vertellen welke andere dwergen zijn omgekomen? Weet je wat? Het maakt niet uit. De meeste van hen praten amper. De belangrijkste verandering is waarschijnlijk het weglaten van het koningsjuweel, de Arkensteen. In het boek geeft Bilbo deze schat aan de mensen als onderhandelingsmiddel, wat zijn vriendschap met Thorin tijdelijk beëindigt. De steen is een duidelijk metafoor, en het is nog niet zo erg als een Lord of the Rings film zonder ring, maar Thorin wordt hierdoor minder een tragische held die verblind wordt door zijn hebberigheid en meer een koppige oude man. Zijn conflict met Bilbo komt enkel neer op een eenvoudig meningsverschil over oorlog. There are many words I would take back also. Wat dan? Ik heb je niks vervelend horen zeggen, Bilbo! Nogmaals, de Hobbit wordt verteld als een simpel sprookje. Verwacht geen diepgang in verhaal of karakterontwikkeling. Maar ter verdediging hiervan, het boek was ook in zekere mate oppervlakkig. Het was alleen een wat groter verhaal dat niet in zo'n korte film past. Zeker niet als je een deel van de tijd opvult met muziek. Voor een kinderfilm met een laag budget heeft het zeker zijn eigen charme. Wat mij vooral fascineert is hoe deze interpretatie vooral de nadruk legt op het speelse karakter van het boek, terwijl de Peter Jackson versie zich meer richt op de actie en drama. Het laat zien dat het verhaal veel meer is dan orkonthoofdingen. En hey, hier heb je een radicaal idee om in Hollywood te pitchen. Wat nou als je een boek in één complete film verwerkt? In the middle of the earth, in the land of Shire, lives a brave little hobbit whom we all admire. With his long wooden pipe, fuzzy woolly toes, he lives in a hobbit hole and everybody knows him. Bilbo, Bilbo Baggins, he's only 3 feet tall. Bilbo, Bilbo Baggins, the bravest little hobbit of them all. Hobbits are peace-loving folks, you know. They're never in a hurry and they take things slow. They don't like to travel away from home. They just like to eat and be left alone. But one day Bilbo was asked to go on a big adventure to the caves below, to help some dwarves get back their gold that was stolen by a dragon in the days of old. Bilbo, Bilbo Baggins is only 3 feet tall.